Het is klaar voor de opening van culturele Haatstad. De stad rint stadig vol. Het is goed voor de omzet van de horeca. Restaurants binnen volboekt. We verwachten volle drukte. Alles staat op rood, inderdaad. Maar je kan wel overal proberen om nog te eten, want heel veel reserveringen kan je bijna niet doen. Het is beter als gewoon binnenstappen en gewoon een tafeltje pakken. Bij de Waag in het centrum van de stad wordt de laatste online onder het project van kunstenaar Marten Winters, de Fluisterlijn. Net echt een preview, we doen echt iets bijzonders. We maken er echt een eigen productie van. We nemen van Joen een film op en die heet de Fluisterlijn. En dat doet een soort meisje om mij, dus ik ben heel benieuwd hoe het wordt. Het maakt eigenlijk in één keer goed, dus het is wel spannend. Maar ik leuk. Ja, hartstikke leuk. Ja, nee, je werk is hier al heel skoft net daar, dus het is mooi. Ik ben eigenlijk heel blij dat het is eigenlijk. Ja. Overal in de stad binnen activiteiten zat nog op een van de Lelter basiskwam op meerdere plakken een flashmob. Mensen krijgen er stadig gewoon heel tijd meer zin in. Ik heb er heel veel zin in. Ja, ik ben nu met het gezin en vanavond ga ik nog met de vriendin en met de kindjes. Vanavond de muziek en de lichtshows. Daar heb ik echt heel veel zin in vanavond. Wat vind je van het gevoel dat er nou in die stad hangt hier? Ja, ik ben een echte Leeuwarder en ik vind het gewoon heerlijk dat dit hier kan. Dus het is heel erg leuk om dit mee te kunnen maken.